Omgeving. Waar staan we voor? Mensen zijn gelukkiger als ze in een prettige omgeving wonen. Ze willen graag een goede baan en een fijne vrije tijdsbesteding. Ook goede wegen, vaarwegen, spoorwegen en internet zijn belangrijk om plezierig te leven en te werken. Projecten in de omgeving van de mensen zijn altijd ingewikkeld. Er zitten veel verschillende kanten aan. Daarom moeten de mensen er goed bij betrokken worden, zodat iedereen kan zeggen wat hij ervan vindt. In Friesland houden we rekening met elkaar. Speciaal geldt dat ook voor de Waddeneilanden. Daar zijn problemen met de woningnood, het vervoer, winkels, bibliotheken, dokters en andere zaken. Dat is moeilijk op te lossen. We zijn trots op het Friese landschap. Veel mensen gaan daarom in Friesland op vakantie. De afgelopen periode is er veel gedaan voor de Friese natuur. Ook al moet er bezuinigd worden, de natuur hebben we veel aandacht gegeven. Daar gaan we mee door. Boeren mogen best hun bedrijf uitbreiden als ze maar rekening houden met de natuur, het landschap en de gezondheid van de dieren. De afgelopen periode hebben we een aantal wegen verbeterd. Bijvoorbeeld de weg van Dokkum naar Drachten, de weg van Drachten naar Oosterwolde en de Haak om Leeuwarden. Er is veel energie gestoken in de toeristische plekken van Friesland, zoals de Friese meren en de Wadden. Daardoor hebben veel mensen werk gekregen. Ook hier gaan we mee door. De wegen moeten passen in het landschap en ze moeten ook veilig zijn. Er zijn meer treinen gaan rijden. Er zijn steeds meer boeren die hun bedrijf runnen met veel aandacht voor het milieu. Het is een grote opdracht om boerenbedrijven ruimte te geven en toch de natuur te beschermen en het landschap mooi te houden. Onze kinderen en kleinkinderen willen ook graag in een mooi Friesland wonen. We gaan vooral bouwen bij dorpen en steden. We maken mooie fietspaden. We bouwen geen nieuwe gebouwen als andere gebouwen leegstaan. Lege gebouwen moeten een nieuwe bestemming krijgen. Alle mensen moeten daarover kunnen meedenken. Iedereen moet goed kunnen reizen. Dat moet betaalbaar zijn. De PvdA gaat voor snel en plezierig openbaar vervoer. Ook de verbindingen met de rest van Nederland en met Noord-Europa moeten beter. Dit organiseren we samen met de gemeenten. We kunnen verschillende vormen van vervoer combineren en ook de computer gebruiken. In 2030 moeten er veel verschillende vormen van recreatie en toerisme in Friesland zijn. Natuurlijk op de Waddeneilanden en de Friese meren, maar er komen ook toeristen naar andere gebieden of andere activiteiten. Dat kan bij elkaar een grote kans bieden voor Friesland. De kust van het IJsselmeer, de bossen en de natuurparken, bij elkaar maken we er een heel mooi gebied van voor toeristen door de hele provincie. Landbouw en natuur liggen dicht bij elkaar. De PvdA wil dit nog verbeteren en kinderen hierbij betrekken. Landschap en natuur zijn de komende periode voor ons belangrijke punten. Wat gaan we precies doen? We gebruiken bestaande bedrijventerreinen. Er zijn geen nieuwe bedrijventerreinen nodig. Er komt een mooie route door alle natuurgebieden dwars door de provincie. We maken er nog natuurgebieden bij. We willen dat één organisatie alle promotie voor Friesland gaat doen. We zorgen goed voor de belangrijke historische plekken. We willen dat de bruggen altijd open kunnen om door te kunnen varen. De sluis bij Kornwerderzand wordt verbeterd. De veengebieden moeten we behouden. We willen prachtige fietspaden. We willen slim openbaar vervoer.